helemaal welkom terug hier in Disneyland Paris. Welkom terug on the channel, maar especially welkom terug in Disney Adventure World en World of Frozen. Vandaag zijn we terug opnieuw uitgenodigd op een avant-première van het nieuwe Disney Adventure World en Disney World of Frozen. We gaan er vandaag het maximum uithalen. Anna en Elsa gaan we trachten te zien. We gaan zorgen dat we toch wel een glimp kunnen opvangen van de verschillende resto's en natuurlijk van het hele themagebied World of Frozen met als hoogtepunt Arendelle en de Frozen Ever After Ride. Klaar voor? Ik wel. Let's go! De vorige preview, de Annual Pass preview, de Gold preview, was een heel ander verhaal. Was het heel druk, heel crowded hier in dit gebied. Nu niet, en dat geeft ons echt de mogelijkheid om toch wel een beter zicht te krijgen op Arendelle. En ik moet zeggen, ze hebben hier echt fantastisch werk geleverd. Arendelle Press. En hier hebben we de Nordic Crowns Tavern. Gaan we zeker en vast proberen later vandaag. Dan kunnen we daar de verschillende aankondigingen zien. Summer Ice now available. Beware the Duke of Wesselton. Die loopt hier ook ergens rond. En ik moet zeggen, allemaal heel netjes gethematiseerd. Zoals je het eigenlijk in Noorwegen en langs de fjorden zou hebben. Het menu van de Nordic Crown Tavern. Allemaal gerechten uit Scandinavische landen. We hebben zalmsteak, we hebben turkey meatballs en we hebben ook nog een vegetarische optie. Variërend van 24 tot 22 euro. Daar helemaal in de back, de Frozen Ever After Ride. Nog niet open op dit moment denk ik, daar gaan ze straks mee beginnen. Hier hebben we een stand voor de kindjes te schminken, of de volwassenen, who knows. Maar er zit zoveel detail hier, overal verborgen. De Snowflower Festival in Arendelle. Dat is waar het eigenlijk allemaal erom draait. Even langslopen hier in een van de shops. En uiteraard is die gevuld met Olaf knuffels zoals deze nieuwe hier. Beschikbaar aan 35 euro. En deze vind ik echt super cool. Ik had hem al gezien ergens online. Het is een shoulder plush van Olaf, maar dan een interactieve versie die ook echt praat en die ook beweegt met batterijen in. Hij is vrij prijzig, hij is vrij groot en ik verwacht hem ook eigenlijk vrij zwaar. Maar één ding is zeker, hij gaat mee naar België. Hier kan je zelf je figuur gaan samenstellen. Het is een beetje gelijk als de lightsaber. Dat je eigenlijk je eigen lichtsabel kon maken toen in het Star Wars gedeelte. Wel, hier is er keuze tussen Elsa's en we hebben hier een Anna. En zo kan je eigenlijk je hele figuur gaan samenstellen. Allemaal hele kleine snowmans. Hier ook helemaal gevuld met Olaf of Mossy de Troll. Dan krijg je eigenlijk een potje. En dan kunnen we minifiguurtjes gaan insteken. Een potje vol is 35 euro. Dat is eigenlijk best wel een behoorlijk groot potje voor toch wel hele kleine figuurtjes. What do we have here? I was asking, who is this? Oh, so this is Mossy. She's a little troll. She comes all the way from the Troll Valley. And Hello, today Mossy. we're here celebrating the Festival of Snowflower. I'm in a basket. Yeah, you're in a basket. Because if you're not in a basket, I'm gonna lose you. Yeah, absolutely. Grandpappy gave me authority today to be here with Mossy because we're opening the gates, you know. Arendelle's opening the gates. So we're celebrating the Festival of Snowflower, of course. Yes. Yes, absolutely. But obviously trolls not normally allowed to come down here. But if you're with a human, you're okay, huh?
say Mossy. Mossy. She loves it when people say her name. She loves when people know who she is. She loves making friends. I'm gonna be a snow queen like Elsa. Oh yeah, maybe you're gonna be a Very troll nice. queen? Yes, Yes, you can be queen of the trolls like Grandpappy's the king of the trolls, right? yes. Yeah. So, Mossy's been discovering all good things about Arendelle, okay? And one thing she loves is taking pictures. She loves people saving the memories of meeting her. So what do we do when people want to have a memory saved of you? Mossy. Yeah, we smile and we say Mossy. Smile. Er is één quick service restaurant hier in Arendelle en dat is hier de Nordic Tavern. Allemaal Scandinavische gerechten. En als we even op de menukaart kijken, dan vinden we de zalmsteak met mosterd en dillesaus of turkey meatballs met droge cranberry saus of de vegetarische optie. Dat zijn eigenlijk vegetarische meatballs. Dan is er ook nog een salade en hier een ijsje van Olaf. Dat is eigenlijk voor de kids menu, die is aan €14. Dus tijd om eens iets te proberen, denk ik dan. Oké, laten we naar binnen gaan. Thank you. En dan hebben we meteen ook een eerste blik op dit heel mooie restaurant. De kroonluchters. Ze hebben echt prachtig werk geleverd. Ik kan het niet genoeg benadrukken. We hebben eindelijk ook de mogelijkheid om te bestellen met mobile ordering. En hier aan de kiosken, wat toch wel een meerwaarde gaat zijn. Ook heel mooi gethematiseerde kiosken. Overal waar je kijkt zie je eigenlijk zoveel detail. En volgens mij hebben we nog maar het topje van de ijsberg gezien. Deze resto is ook bijzonder groot. Oké, laat ons eens proberen. Here we go. Oké, nu wil ik niet lopen klagen en zagen, maar dit zag er op de foto buiten toch wel net iets anders uit. Zalm, puree en groentjes. Bestek met glittertjes erin. En zelfs de beker van de soda is gethematiseerd. World of Frozen, Coca-Cola. Ik vraag mij af hoeveel bekers ze hiervan gaan kwijtspelen. Volgens mij gaat dit gewoon meegenomen worden door guests als een souvenir. En dan hier ook nog het dessertje. Het hele menu kwam op €24 en met de korting van de Annual Pass €20,50. Nu moet ik zeggen, dit is Scandinavische food, maar dit is Ikea. Dit is gewoon wat je krijgt in Ikea. Er is ook nog een dish met meatballs. Dus dit is echt gewoon Ikea. Maar ik vrees dan wel slechter. Laat ons hier toch maar even met een frisse blik naar kijken. Open geest, geen vooroordelen. Laten we beginnen met de zalm. Zalm met groentjes. Oeps. En dille. There we go. Wel, ik had eigenlijk gelijk. Hè. Dit was mijn vermoeden, mannen. Ah. Niks meer of niks minder dan eigenlijk wat je krijgt in Ikea. Maar dan eigenlijk gewoon een kleinere portie. Ik proef ook heel veel limoen erin. Dat is toch wel een smaak die het hele gerecht wat een beetje overschaduwt en is heel sterk aanwezig. Ik ga helemaal niet zeggen dat het verkeerd is, maar dit kan toch wel beter. Nu, food is in Disneyland Paris nooit een van hun sterkste kanten geweest. Het verleden heeft ons geleerd dat de kwaliteit van het eten hier in Disneyland Paris vaak zeer teleurstellend is. Ik bedoel, als je dit bekijkt, €24 is best aardig veel geld voor wat je krijgt. Het stukje zalm
is zoiets bijzonder klein. Het is toch wel een beetje een tegenvaller. Nu, dit hier ziet er niet verkeerd uit. Mooi gethematiseerd ook wel. Ik weet niet wat een ice cream is. Ja. Ice cream en geparfumeerd. Ik denk dat het met... Ik proef... Is het raspberry? Heel sterk geparfumeerd ijs, maar wel best lekker. En mooi gethematiseerd. Schildje erbovenop. Schildje van Arendelle. Qua thematisatie, ça va. Qua food quality is het dessert eigenlijk het beste van dit hele menu. Maar dat heb ik nogal gezegd in andere video's. Oké, dit gaan we nadien, vrees ik, nooit meer meemaken. 5 minuten wachtrij voor Frozen Ever After. En we zijn voorzien op heel veel gasten. Ik kan me voorstellen dat met de opening 29 maart, de opening 29 maart, dat we gaan geconfronteerd worden met immense wachtrijen. Dit stuk van de wachtrij is best wel heel mooi gethematiseerd. We zitten opnieuw in Arendelle, maar dan 's avonds. Heel veel lichtjes die omhoog hangen voor de Flower Festival. En hier hebben we Okens Klokens. Ici Aucun. Je vous souhaite un joyeux festival de la fleur de neige. Zo, ik heb geen idee wat jullie ervan vinden, maar ik vond hem alvast geweldig. Laat gerust weten wat jullie ervan vonden in de comments. Ik vond dit gewoon zalig. Enkel nog maar de wachtrij. Als je in de wachtrij zit en je ziet de Wandering ook in zijn sauna-cabine, zijn er verschillende animaties. De ene al cooler dan de andere. Zo'n leuke gimmick in de wachtrij. Als je daar voorbij komt, stop zeker even, wacht daar ook even en dan ga je een aantal animaties zien. Zalig. Nu, de ride aan zich, we hebben dezelfde ride in Hongkong, we hebben dezelfde ride in Epcot, maar voor Parijs is dit een zeer mooie aanvulling. We hebben hem 2 malen gedaan, pas 5 minuten wachttijd gaan we nooit meer meemaken, want ik vrees als je deze zomer naar Arendelle komt, naar World of Frozen, dat je riskeert geconfronteerd te worden met gigantische wachtrijen. Maar zo weet je nu toch tenminste al wat je kan verwachten van de ride. Er zijn 2 shops hier in Arendelle. Eentje hebben we gehad, maar dit is de grootste. De Arendelle Boutique.
Het is nog niet te druk. Maar we gaan toch al een heel mooi zicht kunnen krijgen op al de leuke merchandise. Deze hadden we eigenlijk, denk ik, voordien al. Oh nee, die was toch nieuw. Ik heb die ooit eens op een pers-event gezien, die armbandjes. Nieuwe earbands. Ik moet eerlijk zeggen, in het begin was ik niet meteen een fan van deze nieuwe Olaf-stijl, zo in breiwerk. Maar hoe langer ik hem zie, hoe meer ik hem zie, hoe meer ik er eigenlijk ben van gaan houden. Ik vind hem eigenlijk best wel cool. Uiteraard hebben we ook een hele collectie van nieuwe shoulderplushes. Olaf hier, de niet-interactieve versie. De interactieve versie is rond de €60. Ik denk dat deze wordt aangeboden aan 25, net als alle andere shoulderplushes. Dan hebben we deze Puls. Olaf petje. Kleine Olaf backpack hier. Ziet er ook best wel cool uit. En deze vind ik ook super nice. Ook een van de nieuwe shoulder plushes. Zoals jullie kunnen zien, er is aardig wat splinternieuwe merchandise. Deze drinkbus met Queen Elsa en Olaf erop. Ook nog een nieuwe earband met Olaf. Er is zoveel nieuwe merch te ontdekken. Het is niet normaal. Je kan hier gewoon je hele maandbudget uitgeven aan allemaal Frozen spullen. Dit gaat echt zo hard gaan, dat voel je eigenlijk nu al. Ook een heel grote shop. Ook heel mooi gethematiseerd als je even in de hoogte kijkt, de kroonlusters. Dit is ook een Disneyland Paris Classic. De Bubble Lands van Olaf. Ook deze. We hadden die voordien al van Buzz en van de Princesses. Oh, werkt niet. Maar... Talking Olaf again. De kleedjes. De schoenen, de complete outfits. Ook hier de schoenen uit de Frozen collectie. Je kan je outfit nog compleet maken met kroontje of de pruik. Gaat waarschijnlijk bijzonder warm zijn, maar de pruik van Elsa of Anna. Deze hadden we al eerder, Sven en Olaf. Dat is een heel mooie winkel. Ze hebben fantastisch werk geleverd hier. Ik verwacht het wel heel druk te worden hier de komende maanden. Daar ben ik best wel zeker van. Ook daar achteraan de kassa's. Hier is ook nog een hele collectie van toch wel iets exclusievere merchandise. We hebben de kerstornamentjes met Anna en Elsa of met Olaf. En dan dit hier moet zo toch wel een beetje een van de hoogtepunten zijn als het op merchandise aankomt. De klok die boven de Frozen Ever After attracties. Meer Elsa. En nog een ornamentje wat eigenlijk best een heel mooi ook is. Ook weer de Clock Tower met Anna en Elsa erop.
De ornamentjes worden eigenlijk allemaal aangeboden. Ik ga even kijken. 20 euro. Oké. Maar ik vind dit best wel een hele coole. Best wel duur. 149 euro. Ligt een beetje in lijn met de klok van het Disneyland Hotel. Maar wel heel mooie merchandise. Wat een super leuke shop. En wat een super mooi weer hier ook. Ongelooflijk. Het was al heel mooi weer met de Annual Pass previews. Maar dit is toch nog wel net iets anders. Net iets beter. En vooral ook rustiger. Heel wat minder volk. En dat geeft ons echt de mogelijkheid om eindelijk eens in detail naar World of Frozen te kijken. Want er is zoveel en ik ben ervan overtuigd dat we nog heel wat meer gaan zien. Maar er is zoveel te ontdekken. De Arendelle Post. Hier kan je je postkaarten posten en dan worden die ook effectief opgestuurd met een stempel van Arendelle. Het is maar een leuk weetje. Je kan de postkaarten hier kopen, je kan de stempels hier kopen en ze worden echt naar jou thuis gestuurd. Deze postbus wordt dan geleegd en dan krijg je de kaart thuis met de stempel erop. Ik kan er gewoon niet genoeg van krijgen. Het is zo mooi. Er staat al een heel lange rij voor de ride Frozen Ever After. Gaan we straks toch wel even vooraan schuiven. Er staat al een behoorlijk lange rij, maar het is ook wel een superleuke ride. Het is lente en ook lente hier in Arendelle. De Winter Flower Festival. De Snowflower Festival, excuse me. Ik blijf de vergissing maken tussen Sunflower, Snowflower, Winterflower. Maar het is echt wel Snowflower. En ik weet dat ik eigenlijk maar een beetje doelloos rondloop nu hier in Arendelle. Maar dat is ook altijd leuk. Hi, how are you? Wonderful, thank you. How are you today? Well, I'm fine. I look at this weather. What a great weather we have. Beautiful, isn't it? It's perfect for the Snowflower Festival. Yeah, it is. It is. excited You for the guys are festival? so lucky to have this kind of weather for the festival. It's so beautiful, isn't it? Yeah, Yes, are you ready for the festival? I am ready. I just have to look for an outfit, but Oh, you I do? guess I can find in the shops over I here. think you might. I love the little flowers in your hair. You are ready. Thank you so much. Now I'm Liv, I'm the baker, and maybe you could try some sweet treats while you're here. Oh, I will. I will. For tonight we have a reservation in the Regal View, so I'm so looking forward to that. Well, I hope you enjoy the Enjoy, cakes. yes. Yeah. And don't forget, celebrate us festival. I Snowflower will. Festival, okay? We'll see Thank you very soon. much. See See you later on. Thank you so much. Bye. Zo, voor mij de eerste keer dat ik de Arendelle Celebration, de Celebration of the Snowflower Festival, hier zag in de baai van Arendelle, hier net achter mij. De show is nog mooier bij valavond. Als de zon is ondergegaan in de baai en de verlichting van alle floats gaan, heb je een nog mooier effect. Maar ik moet zeggen, dit is alvast een hele mooie show. Ik heb ervan genoten. Nu, er is een Olaf animatronic, de beruchte, de bekende Olaf animatronic op de boot. Maar ik heb altijd al pech gehad, want elke keer als ik de show zag, was Olaf animatronic down en vervangen door een poppenspeler van Olaf. Nog altijd heel leuk. Doet geen afbraak aan de waarde van de show, maar ik had echt wel die animatronic willen zien. Ik heb die zo vaak op het internet zien voorbij komen, van op de press releases. Dat lijkt me zo cool om ook eens in het echt te zien, maar dat geluk heb ik helaas tot hiertoe nog niet gehad. Oké, we gaan snel onze twee queens gaan meeten, Anna en Elsa, op de meet and greet hier in Frozen, World of Frozen. Nadien als we buiten komen is waarschijnlijk de zon aan het ondergaan en kunnen we genieten van een Arendelle by night. Zo, nu richting de meet and greet met Anna en Elsa. Ik ben onmiddellijk deze weg uit. Ik ben onmiddellijk richting Arendelle gelopen, want ik weet dat deze lijn heel snel vol loopt. De meet and greet met Anna en Elsa.
Je hebt een ticketje nodig met reservatie. Later zal de reservatie hoogstwaarschijnlijk gebeuren via de Disneyland Paris app. Maar nu delen ze ticketjes uit en we hebben eentje bemachtigd. Dus tijd voor onze meet and greet met Anna en Elsa. Let's open the door! Blijft mij gewoon elke keer opnieuw verbazen hoeveel detail er overal zit. Oh, Joan of Arc. Zo vreemd om die tussen de portretten hier te zien hangen. Jeanne d'Arc. Oké, strange. Hi Anna. Hi Elsa. How are you guys doing? Are you having a great time? Yes, of course. I'm so glad the gates are finally open. Yeah, finally. Finally, after all these years. I really couldn't wait for this day. Oh, let's make sure it was perfect. Don't give me on. It's true, yes. And it's so great to enjoy the... no, not the winter, the sun. No, the Snowflower Festival. Yeah, we saw the celebration on the lake. It was amazing. We really loved it. We have to celebrate our wonderful sisterly bond. It's true. Yeah. Have you been on many adventures today? Well, I'm just here. I'm just arrived here, so I have a lot of things to explore. So I went straight away to this place to meet you guys, of course, because because I really want to meet you both. So We feel so honored. Yes, so we definitely have to go on the boat ride up to the North Mountain. yeah, of course I will. Of course I will. It's a bit rocky. Okay. And Marshall can be quite mean, but he does have a kind heart. We promise. Okay. Thanks for that warning. I will keep it in mind when I go. Oh, it was also so much fun to see your snowman. He's adorable. We saw him standing on the boat. He's so cute. Was he singing? He loves to sing. He was singing, of course. He was singing, and he was preparing the Flowers Festival. But I think he messed it up a little bit. Sometimes we make mistakes, but that's okay. And what a beautiful weather we have outside. And So. it's great that I put a permafrost over Olaf so he doesn't melt. Yes, of course. So are we going to take some pictures together? Yeah? Love that. So thank you very much. Thank you so much. Thank you for the visiting very us, nice Arendelle. pictures. Aw, thank you. Have a wonderful time. Say hi to Olaf. Yes, Say we hi to will do. Christoph. And say hi to anybody I forgot. Oh, we will do. Enjoy the rest of the Snowflower Festival. Thank you. Bye. Hello, everyone. Thank you all for being here today. This festival is so very special for us. Bienvenue. Quelle joie d'être réunis aujourd'hui pour célébrer notre histoire et tout le chemin parcouru ensemble. My favorite being that time Anna threw a little love Elsa's way and froze into an ice statue, thus saving the entire kingdom. C'est vrai, le courage d'Anna a été exemplaire. My favorite part is every moment since. La fleur de neige nous rappelle que même l'hiver le plus froid peut faire naître quelque chose de magnifique. Sisters and friends, how happy we are. Come to be with us from near and far. Ring the bells, gather round. Let us make a joyful sound. For love that is frozen can always be found. Comme la fleur de neige, nous avons grandi. Personne ne peut me rappeler dans l'oubli. Traversons tous les ponts. D'autres histoires fleuriront. En love and more family, let's all be So nice. Too bad we're still missing the most important piece. Wait, what's missing? Who said something was missing? Oh, I know. Mais non, il dit que peut-être il manque quelque chose, là, ici. Enfin, au sens figuré, bien sûr. Okay, Olaf. What did you forget? The glittery, beautiful, sparkling ice petals that go right here. Is that all? Olaf, merci. Tu as fait un travail merveilleux. Et maintenant, peut-être que nous pouvons ajouter la touche finale? Can you turn red into burgundy? La fleur de neige est faite de soleil et de glace. Mais c'est bien plus
fête de l'union des voix et des cœurs de toute Arendelle. You're right. It began with just the two of us. But today, the happiness we share belongs to all of Arendelle. It's about the bond we all share. Come on, everyone. Raise your hands and sing and dance with us. Bravo à tous. Ce moment de fête a été merveilleux. Mais maintenant, ensemble, réveillons la lumière de la fleur de neige. Qu'elle brille de tout l'amour qui nous unit. Tant d'amour en moi, l'espoir à partager. De peur de danger, l'amour vient tout illuminer. Nous voici so beautiful, I almost forgot to breathe. Okay, breathing again. C'est la magie de se goûter ensemble qui rend tout si merveilleux. Oh, wow! Hello, Snowflower. Voilà, ça, c'est ce que j'appelle une célébration réussie. Thank you for being part of this with us. Let's all carry this moment in our hearts until we meet again. Prenez soin de vous et partagez un peu de cette fête avec ceux que vous aimez. Et que la fleur de neige nous rappelle chaque année que l'amour de la famille et la chaleur de l'amitié défient tous les hivers. Au revoir à tous. À bientôt. Goodbye, everyone. Salut! Merci à tous! Au revoir. Thanks for making today so special. And remember, family just means being with the people you love. And I love all of you. Oh, and if everything looked amazing today, that was totally planned. Sort of. Bye. Falcon, how are you? I'm doing great, thank you very much. You're out so late tonight. I am, but I really like the evening with the beautiful lights here in all Arendelle. Yeah, well, It's it's getting chilly. It's as getting well. chilly, but we are used to this. I mean, Elsa can do a lot with the winter power, so we are used to it. And But looks like the perfect weather for a sauna.
It is. You should come by Oaken's Cloak. It's where you want. A really lovely, good sauna. Well, I will try it once. You should. You should, but you can get a discount out of me. Just knock on the door if I'm inside. I'll let you in. Oh, You can. okay, I Yeah, will. you should try. It's a big discount? We'll not get into details, you'll see, but I'll give you one sambal made of my own invention as a present. Oh, okay. So that would be a good deal. That sounds really good. I think so too. Are we going to take some pictures together? Of course. Yeah. Yes, Okay. lovely. En ik had het een beetje voorspeld. De nacht is gevallen en dan ziet World of Frozen er nog zoveel mooier uit. Een blik hier over de baai van Arendelle, de haven en Arendelle zelf. Het ziet er zoveel mooier uit in de avond. Hier was ik eigenlijk op aan het wachten. Schitterend. Ook daar Elsa's ijspaleis. Anna en Elsa bovenaan aan de klok. De klok die je trouwens ook kan kopen. 149 euro dacht ik gezien te hebben in het winkeltje. De wachtrijen nu nog volledig leeg. Maar binnen 1 week barst de storm hier los. En gaan we hier duizenden mensen zien verschijnen die allemaal een glimp willen opvangen van de nieuwe Frozen Ride. Nog een laatste keer over het dorpsplein of stadsplein, hoe je het ook wil noemen, lopen. De Nordic Crowns Tavern en de fontein. Het eerste wat je eigenlijk ziet als je Arendelle binnenkomt, dit prachtig ijskristal. En ik loop er voor jullie heel even rond. Met dan daar in de achtergrond Frozen Ever After. Zo, dit was het. Mijn overview van World of Frozen hier in Disney Adventure World. En wat een schitterende dag. Echt waar. Ik heb er zo hard van genoten. Ik heb de ride 2 keer kunnen doen. De wachttijd was maar 5 minuten, wat echt een opportuniteit is. Een opportuniteit die ik niet kon laten liggen. Ik heb ook voor de eerste keer de wachtrij van de ride gezien, dat ik voordien nooit gezien. En ik moet zeggen, wauw, zoveel detail in. Ook een hele leuke gimmick met de Oaken in zijn sauna. Heel leuk gedaan. Super grappig ook. De ride zelf, het is dezelfde ride als degene die we hebben in Hong Kong Disneyland en in Epcot, maar met net iets nieuwere en net iets betere technologie. Dus echt wel een meerwaarde voor Disneyland Parijs. Nu, ik verwacht wel, wij hadden een 5 minuten wachttijd. Ik verwacht dat het land gaat opengaan op 29 maart, dat we weer gigantische wachttijen gaan krijgen. Maar het is best wel echt de moeite. Ik heb ook de shows gezien hier op Arendelle Bay. De Arendelle Celebration, de Snowflower Festival. Schitterende show. Zeker de show 's avonds is echt een meerwaarde. Het is zoveel mooier als je 's avonds door Arendelle wandelt, zoals jullie hebben kunnen zien in de video. Ik heb ook voor de eerste maal de Olaf animatronic gezien. Voordien had ik altijd de Bob. Dit was de eerste maal dat ik hem eigenlijk in het echt zag. En hij is zo cute, hij is echt schitterend. Ook de animatie hier in en rond Arendelle. Ik heb de Wandering Oaken gezien, nog op de valreep vanavond, net voor ik deze video ging afsluiten. Ik kwam er nog even voorbij gewandeld. Ik heb ook Mossie de Troll kunnen ontmoeten. En natuurlijk, als je naar World of Frozen komt, dan wil je Anna en Elsa ontmoeten. Dat was eigenlijk het eerste wat ik gedaan heb. Onmiddellijk voor een ticketje gegaan voor de meet and greet met Anna en Elsa. Anna en Elsa zullen meeten, vermoedelijk in de Disneyland Paris app in de virtual queue. Nu was het eigenlijk met een soort van ticketsysteem te doen. Het gaat hoogstwaarschijnlijk niet zo makkelijk worden om een ticketje vast te krijgen voor de meet and greet. Maar het is echt wel super leuk gedaan allemaal. World of Frozen,
dikke 10 op 10 als je het mij vraagt. De resto, dat was dan weer net iets minder. Ik probeerde de Nordic Crowns Tavern en eerlijk gezegd, dit was IKEA food, maar dan net iets slechter en net iets duurder. Dus in mijn oog, daar moet wel nog even aan gewerkt worden. Maar zo, dit was het voor deze video. Als deze video voor jou nuttig was, als je dit overzicht leuk vond, vergeet niet dikke thumbs up. Vergeet zeker ook niet te abonneren op het kanaal, mocht dat nog niet gebeurd zijn. Ik zie jullie heel graag terug hier in World of Frozen, in Disneyland Paris of in Disney Adventure World. We will see. Tot een volgende video. Bye.